vrijwel identieke huizen. Toch heeft elk huis iets eigens. De bewoners verzorgen hun voortuintje als een privéparkje. 'S Avonds brandt in de meeste huizen licht. De interieurs zien er verzorgd uit, nieuw vaak. Een blik dieper in de kamer toont een eettafel met 4 tot 6 stoelen. In de vensterbanken brandt een kaars, een sfeermaker. Sommige ramen blijven tot laat verlicht. Daarachter verstoppen de oudere kinderen zich. Ze moeten slapen, maar willen niet. De baby's slapen in de kleinste kamertjes. De lichten op de kamer van de ouders blijven soms branden. Een rode gloed, een blauwe gloed door de gordijnen. Misschien leest nog iemand. Misschien vrijen de ouders. Kinderen zijn 's ochtends op hun fiets in de straat uitgereden. Langs de weg staan bloeiende krentenbomen. Er is in dit seizoen niet gesnoeid. De kinderen die in kleine groepen over het fietspad slingeren dragen t-shirts en topjes in allerlei kleuren. Er spurt een scooter met 2 kids zonder helm voorbij. Nu komen de bejaarden naar buiten. Ze dragen sportieve kwaliteitsjassen, rood, donkerblauw. Ze stappen in hun lage instapwagen en rijden naar het winkelcentrum. Ze hebben allebei in de spiegels gekeken, alles gecontroleerd. De weg is werkelijk veilig. De richtingaanwijzer knippert, dan weer rechts, dan weer links. Het winkelcentrum Lentewijk is net opgeleverd. Vanaf de woonerven is het eenvoudig bereikbaar, ook te voet. De bekendste winkelketens hebben er zich gevestigd. Hier en daar staat een bakfiets waarin overdwars een kinderzitje is bevestigd. Op verzoek van de ondernemers hangen er beveiligingscamera's. Voor uw en onze veiligheid. Er klinkt zachte muziek uit de centrale hal. Moeders haasten naar buiten met volgeladen karren. In de wagens zwaaien peuters met snoeppapiertjes. De oude mensen wandelen naar de wijkapotheek. Meneer heeft rottigheid aan zijn prostaat. De assistenten dragen hoofddoeken, ze spreken perfect Turks. Een man van rond de 30 laat de oude mensen voorgaan. Neemt u anders mijn nummertje maar. Liggen de lage houten gebouwen van basisschool Small Kids. Op het schoolplein checken kinderen met gebogen hoofd hun mobieltjes. De bejaarden rijden met een vaartje van 30 kilometer door de wijk. Vroeger speelden we buiten, zegt de vrouw. Er is nog tijd voor de wijkbibliotheek. Die is gevestigd in een gele container naast een voetbalveld. Er was licht protest tegen de locatie. Het is 's avonds onveilig voor meisjes, mopperen ouders. De container is er toch gekomen. Alles gaat zo vloeiend in deze tijd, zegt de man. Ze laten de boeken door een brede brievenbus glijden. En de vrouw zegt, makkelijk hoor. Er vormt zich een rij op de weg. Een boenderwagen stopt voor elke verkeersdrempel. Auto's sluiten achteraan, niemand klaksoneert. De wagen verspreidt een scherpe geur van verbrande dieselolie. Af en toe vallen er bollen stof van de wagen op straat. Nu drukt de man op zijn automatische vuilverwijderaar. De hemel is plotseling stralend blauw. Frisse nieuwe straten hebben authentieke namen. Rietdekkerstraat, Mattendragerspad, Vrouwenmantel. Er zijn wandelaars in de wijk geweest die het woord labyrint gebruikten. Doolhof. Het is vrijdagmiddag. Het weekend wacht. Er stopt een SUV voor een van de huizen. Iemand hangt over het stuur en wenkt een jongetje. Had jij een broertje gekregen? Ja, zegt de jongen. Het leeft nog. De man springt uit zijn auto. Hij laat zijn knippenlichten branden. Een jonge vrouw in een wit zorgkostuum kijkt uit het raam. Ze droogt haar handen aan een geruite handdoek. In de avond komen de feesten op gang. Het is droog en zacht voor de tijd van het jaar. Er is
de verjaardagsbarbecue voor de 18-jarige Jasmijn. Er is het 10-jarig huwelijksfeest van Annemarie en Tom. Er is de surprise party voor Hans van Vesteren. Hij werkt nu 20 jaar bij Albro. Iedereen heeft gekozen voor een barbecue met à la minute vleesgarnituur. Er begint een baby onbedaarlijk te huilen ergens in een slaapkamertje aan de tuinkant. Negeren, zegt Jolanda, die gebogen voor de vaatwasser staat. Het nieuwe blad voor ouders heet Gaaf. Gaaf schrijft dat baby's het contact met zichzelf versterken als ouders niet ingaan op hun gehuil.